Waarom ben je gaan racen? Ik ben gaan racen omdat dat van familie uit werd dat al gedaan. Mijn vader heeft dat altijd gedaan. En ik ging altijd mee kijken. Daar is het uit voortgekomen. En op een gegeven moment ben ik zelf ingestapt. En wat vind je er zo leuk aan? De snelheid is hoofdzakelijk wel het ding wat ik daar leuk in vind. En het racen met anderen. Ja, samen met 2, 3 man langs elkaar de bocht invliegen, ja, hartstikke mooi. En heb je ooit andere sports beoefend, als voetbal of zo? Ik heb nooit gevoetbald of zo. Ik heb wel motocross, dat heb ik wel gedaan. Eigenlijk alleen maar gemotoriseerde sport heb ik gedaan. Karten heb ik ook nog even gedaan en daarna toch alleen in de auto race. In welke klasse heb je geraced? Ik ben hier op het oude circuit in de Saloonstokkers begonnen. Dat heb ik 1,5 jaar gedaan. Daarna ben ik overgestapt naar de Formule Toyota. Dat is een formuleauto met een Toyota motor erin. Dat heb ik 2 jaar gedaan. En vanuit de Formule Toyota ben ik overgestapt naar de Stokker Formule 2. Stokker Formule 2 dat heb ik ook 2,5 jaar gedaan. Van de Stokker Formule 2 ben ik hot rod gaan rijden. Dat is al meer het racen aan zich. Alleen maar racen en geen botsen. En nu rijd ik sinds 2 jaar in de LMV8. Ik heb zelf dan een LMV8, dat is een NASCAR-achtige auto. En een Dodge Viper. Met die Dodge Viper daar reed ik dus de normale circuits, zoals Assen, Zandvoort, Spa en dat soort circuits op. En de LMV8, daar rijd ik dan alleen maar met hier. En 2 keer in het jaar in Warneton in België. En wat is er speciaal aan die auto's? De NASCAR of de LMV8, dat is zeg maar een auto, daar zit helemaal geen elektronica op. Daar moet alles zelf ondervonden worden. Als er een probleem is, moet je het zelf gaan zoeken. En een Dodge Viper, daar zit wel heel veel elektronica op. Daar zit traction control op, ABS, stuurbekrachtiging, daar zit alles op wat je maar kunt bedenken. Dus als daar iets niet goed gaat qua motortemperatuur of oliedruk, dan druk je een stekkertje erin. En je kunt alles op de laptop uitlezen. En welke auto heeft jouw voorkeur? De LMV8, want daar kun je zelf het meeste in doen. Ja, dat is gewoon ook het leuke eraan dat je zelf, op de wedstrijd doe ik zelf ook heel veel meesleutelen. En ja, thuis ook. Het technische aspect vind je wel belangrijk? Ja, dat vind ik heel belangrijk. En ja, het contact met de monteurs, het is ook heel belangrijk. Ik moet natuurlijk, als ik dingen veranderd wil hebben, moet ik dat goed door kunnen zeggen naar de monteurs. En dan weten die ook wat ze moeten gaan doen. En we doen dat in samenwerking. Ja. En hoe belangrijk is je vader voor het racen? Ja, mijn vader is hartstikke belangrijk voor het racen. Wat hij hier allemaal opgezet heeft en wat hij allemaal heeft aan raceauto's en sponsoring, wat hij er allemaal aan doet. Ja, dat is gewoon met geen pen te beschrijven. Nee. En voor jou als coureur? Wat heeft je vader daarin betekend? Ja, daar heeft hij heel veel in betekend. Die heeft ook gezorgd dat ik kon rijden, zeg maar, qua sponsoring en ja, voor een auto gezorgd. En, ja, ik doe hem dan wel zelf onderhouden, maar de auto is toch van hem. Ja. En zijn jullie het ook altijd met elkaar eens? Niet altijd. Qua afstelling van de auto zijn we het niet altijd met elkaar eens. Maar achteraf, als het dan goed gaat, dan zegt hij toch van, ja, je moet er nou niks meer aan doen, hè? Nou moet je hem laten staan. Zo is hij goed. Maar toch willen we, stilstand is achteruit gaan. Dus ja, we willen toch elke wedstrijd toch wel iets nieuws proberen te vinden, dat we toch sneller kunnen gaan. Want de concurrentie staat ook niet stil. Die gaan nog steeds harder, dus je moet toch wel mee. En wil ik kampioen worden dit jaar, dan zal ik niet moeten stilstaan. Nee.
En je monteurs, hoe zijn zij betrokken bij jouw proces als coureur? De monteurs staan natuurlijk onder de wedstrijd aan de buitenkant van de baan. Die zien ook dingen wat de auto doet of verkeerd doet of goed doet. Dus daarom is overleg met hun ook heel belangrijk. En samen met hun krijgen we dan een goede auto voor elkaar. Het is echt een sterk team om je heen. Ja, heel erg sterk. Wij zijn totaal met 3, werken wij aan de auto. En ja, iedereen heeft een beetje zijn eigen taak, zeg maar. We doen eigenlijk wel alles gezamenlijk, maar we doen zeg maar met 2 man. Eén iemand die doet eigenlijk de gehele afstelling van de auto. Die denkt alles uit, hoe dat hij het beste kan staan. En dat doen we ook in samenwerking natuurlijk, maar hij doet dat eigenlijk een beetje de afstelling. En wij doen schade repareren en zorgen dat alles er goed bij staat. Zorgen dat er genoeg brandstof, olie, alles. Ja. Je doet dus de schade voor Berry. Heb je dan ook de handen vol als het om Berry gaat? Nou, ik denk dat dat wel meevalt. Ik denk dat wij het wat dat betreft redelijk rustig hebben. Je hebt natuurlijk wel slijtageschades en natuurlijk wel eens een keer een bumpertje of zo. Maar we hebben wel een keer een flinke schade gehad. Maar ja, voor de rest valt het eigenlijk reuze mee. Ja. De veiligheid van de auto's, die wordt elke dag wordt er een keuring op gedaan, elke racedag. En daar wordt gekeken naar de brandblusser, of die in orde is, het raamnetje. Want aan de zijkant hebben we geen ramen. Dus als je zeg maar, over de kop zou gaan of zo, dan kun je met de armen, zou je in principe naar buiten kunnen vliegen. Maar daar hebben we een netje in zitten, in de linkerraam dan, de bestuurderskant. Dat moet allemaal erin zitten. De voorraam moet wel erin zitten, maar die moet dan van plexiglas zijn. En ja, wij zelf hebben dus een 3-laags pak aan, een brandvrij pak. Daaronder zit nog een ondergoed van brandvrij materiaal. De schoenen zijn brandvrij. We hebben dan nog een balaclave, een mutsje is brandvrij en dan de helm. Veel maatregelen voor de veiligheid dus. Ja. Ben je zelf wel eens bang dat er iets gaat overkomen? Nee, daar moet je ook niet bang voor zijn, want dan rij je met een gedachte rond waardoor je niet hard kunt gaan. Nee. En je gezin, want je hebt natuurlijk een vrouw en een zoontje, of een zoon. Zijn zij ooit bang maken zij zich zorgen om je? Die zullen zich misschien wel eens soms zorgen maken, maar ik denk dat dat wel meevalt. Vind je het leuk om naar je papa te kijken met racen? Ja. Wat vind je zo goed aan hem? Alles. Alles. Of ben je vooral ook heel trots? Ja. En ga je dan ook wel eens mee naar andere circuits? En ben je zelf ook vaak hier op de Raceway? Ja. En wat doe je dan de hele dag? Rondlopen. Wat is jouw kracht in het racen? Mijn kracht is denk ik dat ik best wel fel ben. Ik ben op het late remmen voor de bocht. Ik kan redelijk laat remmen en dan goed door de bocht heen komen. En daar hebben toch wel anderen nog wel meer moeite mee. Dus dat is wel de techniek om tijd te winnen en plaatsen te winnen. Ja. Want race je zelf ook? Zelf doe ik niet echt racen. Eigenlijk wel. Zelf doe ik driften. Gewoon dat je ook een beetje zelf weet hoe het is om wat te doen. Dan kun je ook een keer zeggen als je er iets van denkt, zeg maar. Ja. Ga je graag op Raceway Venray? Ja, ik rij heel graag op Raceway Venray. Dus
ja, thuiscircuit, mee opgebouwd. En ja, je hebt hier een ander contact met het publiek als zeg maar in Zandvoort of weet ik veel waar. In Zandvoort staat het publiek langs de baan en heb je er verder weinig contact mee of niks. En hier, de mensen kunnen bij de auto's komen, kunnen in de pitboxen komen, het is allemaal vrij toegankelijk. En dat is het mooie aan dit. Autosport wordt vaak niet als een echte sport gezien, maar je bent er wel lichamelijk echt mee bezig. Want als je geen goede conditie hebt, dan kun je ook niet in de top meedraaien. Als je fysiek niet goed in orde bent, dan gaat het ook niet. Hier worden snelheden op deze baan van een halve mijl worden snelheden gehaald van een top van 200. Dus niet gewoon van ik ga erin zitten en ik rij me aan. Want dan kun je beter niet eraan beginnen. Je moet er echt wel op voorbereid zijn en je moet weten waar je mee bezig bent. Je moet hier heel veel lef hebben. Je gaat hier met 200 km per uur een halve meter van de muur af, van een betonnen muur. Dus als het fout gaat, dan gaat het wel echt goed fout. Dus ik denk dat ze daar vaak de onderschatting in maken. Maar je moet in ieder geval niet bang zijn. Absoluut niet bang zijn. Je moet vertrouwen in een auto kunnen krijgen. Als je dat niet hebt, dan wordt het ook nog niks. Je kunt wel een goede auto neerzetten die perfect stuurt. Maar als je dan iemand erin zet die 80 km per uur durft te rijden en nooit niet harder, dan wordt het nooit niks. Dus beide moet je hebben. Een goede auto, maar je moet ook lef hebben en je moet ook durven hard te rijden. En bergen in een NASCAR, is dat ook jouw droom? Ja, dat lijkt me natuurlijk ook wel mooi. Dat is natuurlijk voor jezelf ook leuk om een keer weer een andere auto wat aan te gaan doen en aan te werken. En het is natuurlijk ook een hogere klasse. Dus ja, mij lijkt het natuurlijk ook wel superleuk om daar aan te werken. Daar droom ik wel van, ja. En wie weet, misschien voor volgend jaar dat ik in kan stappen in die klasse die hier komt rijden, de Europese NASCAR. Daar zijn al wat gesprekjes over geweest. Dus ze willen dat heel graag, één team, een Italiaans team is dat. Dus wie weet komt er wat uit voort. Daar zijn we wel mee bezig. Ja. En wil je later zelf ook graag gaan racen? Nee, Nee? Waarom niet? dat weet ik niet waar. Is er nog een bepaald type auto dat je ooit graag zou willen hebben? Ja, een echte NASCAR. Ja. Dat zou ik wel een keer willen doen.